Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De wedstrijd in VVV Venlo staat op het programma. Daar in Venlo, heel betiid in het seizoen, was het 1-0 voor Cambuur. Maar dat is nog maar even afwachten. En waar komt er dan opeens bij u voor de camera te staan? Dat is Rick Rijnsma. Geen Henk de Jong, geen Jeroen Burghout. Nee, Rick Rijnsma. Ach, wat zei je dan? Welkom Rick. Henk is helaas afwezig en Jeroen die was een paar dagen ziek. Die is er vandaag wel, dus we deden het vandaag wel met de staf samen. Maar in overleg sta ik hier, dus dank voor je welkom dan in ieder geval. Dankjewel naar de tegenstander. VVV Venlo dus. Wat verwacht Rijnsma van die ploeg? We verwachten eigenlijk wel een lastige wedstrijd. Het heeft ermee te maken dat ze ook vorige week tegen Volendam ook een aardige wedstrijd hebben gespeeld. Ze kwamen natuurlijk 1-0 voor. Wij hopen eigenlijk gewoon thuis er volop te klappen. Het publiek erachter te krijgen, dat verdienen ze. Een mooie wedstrijd neer te zetten. Maar we verwachten wel dat ze of niet voor de schoonheidsprijs komen, net als tegen Topos. Daar hebben we naar gekeken, daar hebben we een idee van hoe we dat beter kunnen doen. Maar we hebben ook een idee als ze wel opportunistisch gaan spelen en als ze wel volle bak naar voren willen, dan weten we waar we ze kunnen pakken. En dan VVV Venlo, een vracht aan blessures, dat hebben we al memoreerd. Is dat een voordeel eigenlijk van Cambuur, sinds zo'n gehandicapte ploeg te spelen? Nee. Zeker niet. Nee, ze hebben veel kwaliteit nog steeds in de ploeg. Als je kijkt naar wat ze nog op het veld hadden staan met Darry en met Verona voor natuurlijk, die hier ook heeft gespeeld. Die ook belangrijk is bij de 1-0 die ze maken tegen Volendam vorige week zaterdag. Hebben ze nog steeds kwaliteit staan en is het een gevaarlijke ploeg. En dan zijn we ook zeker voor op onze hoede dat we ons goed voorbereiden. Dat we weten dat we vol aan de bak moeten om een resultaat te halen. Maar daar gaan we wel voor. En dan komen we uit bij Peter van der Vlag, de keeperstrainer bij Cambuur al sinds 2009. Hij wie hier echt keeper, het is eigenlijk een band van de club, maar er staan wat zaken op de tocht. Want er speelt wat met licenties. Die zoen wel eens wat roert in het keeperstrainersbestaan van Peter van der Vlag mee te kennen. Wat speelt er precies, Peter? Lees het eens uit. Sinds binnenkort heb je diploma's nodig en daar ben ik mee bezig. Maar ik heb ze nog niet, dus het is even afwachten hoe dat allemaal loopt. Wat voor diploma's heb je en wat moet je nog halen? Ik heb UEVC en ik ben nu bezig met co-keeper coach 2. En daarna moet ik nog co-keeper coach 3 doen, dus nog een lange weg te gaan. Ja, en als je dat niet hebt, wat betekent dat dan? Ja, dat is voor mij ook nog niet helemaal duidelijk, maar je mag sowieso niet op de bank zitten tijdens wedstrijden. Dat weet ik wel. Mag je wel trainen? Dat is de vraag, daar zijn ze achteraan, maar het lijkt erop dat het niet mag. Ja, het is een gecompliceerde situatie. Het heeft zich bijvoorbeeld voorgedaan met Sander Bosker bij Twente. Die is nu materiaalman. Word jij de nieuwe materiaalman van Cambuur? Nou, dat is niet de bedoeling. Ik sta het liefst op het veld. Maar ik ben ermee bezig. En ik hoop dat ze iets kunnen regelen. Zodat ik wel mijn hobby kan doen. Dit is de opstelling van Cambuur. Galvez is de linkervleugelverdediger. Nartimai wij beginnen op het middenveld. En Jerry Hilterman is de spits van sinds hij begint in de basis. Over 1733 taskaren zitten er op de tribunes. In die tochten van in dit gehavende VVV Venlo moet het toch mogelijk wezen om een lekkere uitslagdeel te zetten voor de thuisploeg. Nou, voorlopig is het eventjes de bezoekende ploeg die aan de bal komt. Ja, er wordt eventjes een penalty claimed, toch Verheijen, maar ja, er is eigenlijk helemaal niks aan de hand. Hij gaat zelfs lezen. En dus is de Belgische skiertjochter Klas Klerks duidelijk in zijn oordeel. Hier is niet aan de hand. Henk de Jong, ja, hij wil een romme oorwinning zijn van zijn ploeg. Daar zit hij eigenlijk op te wachten. Nou, hier is balverlies in de verdediging van VVV Venlo. Ik zei het al, het is een zwier gehandicapt VVV Venlo. Oh, dit is Scott van Pauwels in de rebound van Hilterman. Die stuit het er hinnen. Dit hier na goed zo'n minuten al die 1-0 wijzen kunnen. Dit is de geplaagde coach John Lammers. Wat een blessure zet hij. Let op, hier komt een prachtige vrije trap van Mark Diemers.
Diemers. En die krult hij er prachtig in. De onvierder van Cambuur zet zijn ploeg in de 29e minuut op een 1-0 vastsprong. Ja, en dat is precies wat Cambuur nodig heeft. En hij is lekker, ja, Sjoggers. Hij krult hem er mooi doorheen. Morgen is dit echt net al te geweldig trouwens, mag ik zeggen. Even dat bekende hupke van Mark. En wief, daar zit hij erheen. En dan is Trevor Doornboes. Hij is pas vanaf deze week bij de ploeg uit Venlo aanwezig. Die bal net pakken kan. Dat doet hij wel, maar deze bal die stond hij voort. Dit is Hilterman die er net aankomt. Dan is het Mark Diemers, de man van alle standaard situaties. Hier is op traint. En deze vleger hast in één keer in. Dan komt hij van de rechterkant. Kan er uitverdedigen worden terug VVV. Komt de bal even op het borst van Brahim Dari. Maar dat gaat echt net lekker. Krijgt Mark Diemers weer de kans. Kan er kop worden? Nee, het voetkopt. En zij is de druk enorm op de goal van die nieuwe keeper Doornboes. Cambuur bloot in balbezit. Bal wordt een 16 meter in Leppel. Was hij ter. Het liedste mandje van het veld. Tja, dit is hij. Remco Balk. En hij scoort zijn 11e doelpunt voor Cambuur. Het is prachtig om te zien. Heel bekeken. Komt hij er helemaal vrij van zijn zinstander. Het zit helemaal verkeerd in de verdediging daar bij VVV. Maar dit is mooi verzeld. Die voorzet. En dan, poink, dat kopbaltje via de binnenkant van de peel. Is het Remco Balk dit voor de 2-0 tussenstand zwargert. En dan kun je eigenlijk wel constateren dat Cambuur de zaak volledig in de knip had. Want ja, er komt onvallend John eigenlijk helemaal niks uit VVV. En dus kunnen de Liauters naar hartelust lekker onvallen. Hier is de combinatie. Bal komt voor de voeten van Nartien. Balkie, jongen toch. Die hier er weer in matten. Ja, hij weet het zelf. Hij kan er echt om luid. Hij helemaal vrij. Prikt hij hem in de kwarte hoeken. En dan is het correct net raak. Ah ja, tuurlijk. Het is vastelavond. Het is carnaval in Limburg. Maar volle valt er net feest te vieren in het Cambuurstadion van de Venlonaren. Want ze staan bij 2-0 achter. En ja, ik viel on je wetter wel zo'n beetje. Daar komt meer achterom. Hier is het Pauwels. Nou, dit nemen ze dus een mislukt schot. Die bal die komt niet eens op een goal. Die komt ergens bij de cornervlag uit. Ja, ze keert nog beter zien. Pauwels die denkt, nou ik shit. Weet je wat, ik shit. En dan draait die bal helemaal voor. Nou ja, corner van uiteraard Mark Diemers. Komt er in een melee van spelers. Afolabi in het veld komen. De spits. 1 keer raak, 2 keer raak, 3 keer raak. Jawel, 3 keer de skippersjocht. Het is Bryant Nieling, de centrale verdediger, die deze goal op zijn namen krijgt. Eigenlijk is het een eigen doelpunt van VVV Venlo. Want ja, die bal die wordt er eigenlijk zomaar inwerken terug Tijn Joosten. Maar sjoeg eens even wat voor chaos dat het er is. Afolabi die dat duel ongeveer. Het schot van Narti en dan is daar het schot van Bryant Nieling. Zit er nog een voetje on van Tijn Joosten. Maar deze man, die centrale verdediger, krijgt de goal op zijn naam. 3-0, zaak in de knip. Hoe vier kan Cambuur dit nog goed vooruit zien? Dat wie op dat moment de vraag. Nou, dat het net bij Traaien bleef zo, dat wie wordt zijn ambitie duidelijk. Oh, die gaat Mercera er van terug. Och jongen toch, die mag wel op de goal. Hij leppelt hem er heel goed heen. Is dat bleut Cambuur onvallen. Nog een goed kwartier te gaan. Balk is er van terug. Leidt hem naar Pauwels. Pauwels even een beweging. Ja, in het klutske krijgt hij hem mee. Leidt hem dan waarom naar Soeren. Soeren naar Diemers. Diemers naar Galvez. Galvez in een mooi trijenhoekje naar Pauwels. Pauwels die daar in de 16 meter prima Narti onspeelt. En dan is, ja, hij baalt er zelfs van. Dat scoort wat te gehaast van de middenvelder van Cambuur. Hier maar wat meer oerlis en geduld wel wat meer in zitten. Hij hier mag ik voorlezen kunnen, want Afolabi kwam erbij. Ja, lekker hè, zo'n stukje kauwgom op de tribune. En dan gaan we naar de laatste 10 minuten van de wedstrijd. Thomas Pol is in het veld komen van Galvez. Hij paast hier absoluut net goed. Maar ja, het uitverdediging dat hoort echt bepaald net oer. En dat is het understatement van dit verslag. Pauwels die prijdt de bal. En nou eens, dat is mooi. Dat is prachtig. Er is Jonathan Afolabi. Hij scoort en hij doet dat op een prachtige manier. De Ierse onvaller van Cambuur. Want hij krijgt de bal op de ronde van de 16 meter. En hij shut de beweging van de keeper. En hij shut dat er, ja, eigenlijk het verkeerde voetje voorsteert bij die keeper. En dan mikt hij maar in. Ik dacht eerst dat het een punterke was, maar hij dacht het maar de binnenkant van de score. En dat is een heerlijk doelpunt. Het publiek is enthousiast. Rob de naam van Henk had een drege wieke achter de reg. Maar zocht dat zijn ploeg docht wat hij graag zocht dat ze dwars wonen. Komt er nog een 4e doelpunt aan? Ja wist. Afolabi krijgt hem, omhaalt je. Keeper pakt hem. Bal komt voor de voeten van Balk. Keeper mist. En daar op het doellijn is het Rick Ketting die de bal via de eigen peel in de goal rolt. Hij komt op naam van Balk. Zijn 12e doelpunt voor Cambuur. En zo wint Cambuur deze wedstrijd mooi 4-0 van VVV. En dat kun je maar de reden lekker nemen.
Ja, dit is lekker. De gang is ik vooral om mijn supporters. Hè. Die hebben 2 weken geleden weer gewoon heel vervelend voor ons alle jaar. Maar ik voor ons publiek. Hè. We worden sabot gesteund. En eigenlijk ook we moeten hoe dan ik dit, maar we gewoon een goede uitslag uitzetten. Hè. Ze hebben wat blessures. Maar ja, ze stellen wel halve man op. Hè. Ze kunnen gewoon wisselen. Dus het is gewoon lastig. En, ik vind dat we wat vrijer voetbal kunnen. Dat we nog iets spritsiger naar voren. Hè. Mark en ik wat heuger spelen. Die vregen dan ik de bal. Hè. Dan hoort ik meer snelheid op. En daar maken we eigenlijk wel om echt mee te doen. Maar goed, voor het skof 2-0, dan wist dit hebben we onder controle. Want je hebt hier net onder controle. Hè? Nee, maar zo, dit is nou... Sinds wie ik speel, dit is de tweede thuiswedstrijd op rij dat we 0 schoten op goal hebben volgens mij. En dat is een hoop minuten, hè? Dat is geen schot op goal aan als je. En dat is ook de manier hoe we verdedigen en hoe we dat met z'n allen doen. En als we aan de bal iets vrijer worden, wat Krek ik zei, ja, dan kan het nog veel leuker worden. Hoe leuk het wordt, maar wel wacht je, maar spannend is het wel. Kof Volendam is de koprenner, 58 punten. Dordrecht 53 dan. Excelsior, Den Haag in Cambuur 49. De Graafschap zit op het vinkentouw. Er kan nog van alles gebeuren. Vitesse is de nummerlijst. 1 puntje uit 20 wedstrijden. 3 prachtige punten van Cambuur. Die van VVV zit in de pocket. Je bent er nog net, want er komt een dreig programma om. Eerstvolgende wedstrijd van Cambuur is die in Den Bosch in Den Bosch. En wij zijn er de sneurs dan weer, maar een nieuw Cambuurjournaal. Graag ontdaan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer.